bedoeling is dat de band iets extra's meer krijgen dan wat ze bij de clubs krijgen. Dus het is geen net dat wij in de concurrentie gaan met de clubs, maar ik kom zelf ook bij een Lietse vereniging. Het is vaak de goedwillende ouder die door de weken voor de ploegjes stenen. En wij hebben gewoon meer toen wij met de voetbalskwallen begonnen om de clubs wat te helpen, om spelers die wat meer nodig hebben, wat meer nodig binnen, om die iets extra's te bieden. Dit is de vierde keer dat wij een tweedaagse doen. Wij zijn eigenlijk als voetbalskwallen begonnen in Opende. En dat we echt 10 keer op een vrede medie dat ze echt voetbaltraining kregen. En dan gingen we echt inderdaad alle facetten van het voetballen. En dan denk ik aan het dribbelen en duwen, het lopen en coördinatie, het scoren, neem het maar op. Nou, en die voetbaltreedaagse is ontstaan dat we zijn van de band had een week of 14 dagen vrij. Kennen wij wat doen en zij die treedaagse ontstaan. En ja, als dan het programma just, dan nemen wij het fjouwertje nemen we daarin mee, het 8-8. Wij zijn nu bezig met een circuittraining, dus dan krijgen ze inderdaad al die leuke speeltjes om bij. Wat de trainingen aangaat, proberen we een gediplomeerde trainer ervoor te krijgen. En dat varieert echt van een eerste klas trainer en dan denk ik Jeroen Boetenpas, Patrick Zwart, die moet een beetje voor een groepje van het Bestiet. Maar wij hebben echt trainers die bij Boetenpas jeugdtrainer binnen, die er dan ook bij binnen. Wij proberen 2 mensen op één groepje van maximaal 10 band te krijgen. Nou, en Craig Westseis die rennen een heel grote bekende naam. Ik neem aan Martin Brandsma van AC, Orne Westra van WTOC, Otse van der Wijk van Koortstertelen. Dus wat dat aangaat dan. En ik wil aardige voetballers rennen hierom. Jurien Bos van ONS, Jan Opperdiek van Boetepast, Sibja Bos, Joran Olijven. Dus wat dat aangaat dan kan de band krijgen wel les van goede mensen die het spul wel aardig onder de knibbel hebben. Daar zit ik famkes tussen en het varieert van een leeftijd van 4 tot mij 15 jaar. Dus wij gaan oude categorie, D-pupillen en heger. En de E's, F's en de mini-pupillen, die hebben we in groepjes bij elkaar. Dus wij hadden dit hier de site hierpen gezet. We hebben wat reclame maken, ik nog niet eens aan protten. En voordat we er erg in hingen we want 80 was eigenlijk het limiet, zitten we over die 80 in. En toen hebben we van ja, dit moet ophouden. Dus ja, even de kop en binnen was stutsen. En toen hebben we het eigenlijk stopzet. Waar ze dan bij komen, dat varieert inderdaad van Boetenpas, Kolm, maar ook uit Holm, Jester Nijtsjerk. Wij hebben ze zelfs uit Drachten erbij. Er wordt dan wel eens zijn, de band willen net meer. Nou, dit is een voorbeeld dat de band heus wel willen. Alleen je moet de band wel iets aanbieden waar ze actief in zijn.